De Nacht van Oranje, de familie van Ruisdaal. Klikt het een beetje vanavond? Ja. Of het klinkt. Het is weer een happening als vanouds. Het is heerlijk. Het is weer, zal ik maar zeggen, op zijn oranjes. We hebben bijna het album klaar. Ja. Dus wij zitten, zal ik maar zeggen, zelf heel erg toe te werken naar dat het album uitkomt, dat er nieuwe singles uitkomen. We bestaan dit jaar 15 jaar, dus we hebben 15 theatershows. We gaan in de maand mei gaan we naar Vlaardingen. Dat is ons, zeg maar zeggen, onze volgende theatershow. We hebben er een aantal gehad. Dat is erg leuk. We doen gewoon onze avondvullende show. We doen onze gewone shows. We blijven gewoon doorgaan. Heerlijk. Ja. Mijn moeder is mevrouw Ruisdaal. Net voordat zij, zal ik maar zeggen, in het verpleeghuis zat, heeft zij voor de jongens, voor de kleinzoons, bedongen dat ze dus een goed bedrag moesten krijgen om... want ik molk ze een beetje uit. Ik heb ze een beetje afgeperst, een beetje afgezet. En kijk, mijn moeder, die let dus minder op mij, maar wel op de kleinzoons. En nou ja, dus zodoende is het €500 per optreden kosten mij aan de jongens. Wat mijn moeder bijvoorbeeld, wat leuk is aan mijn moeder, is ze hebben een tekst geschreven van het nieuwe album. Ze is 98 en ze hebben een tekst geschreven voor het nieuwe album. Je bent mijn moeder niet. Dat is leuk. Dat was haar idee. Ik zat een keer bij haar op zondagochtend. En toen had ik zelf een refreintje in mijn hoofd. En je bent mijn moeder niet. En toen zat ze er zo, zal ik maar zeggen, rissen zo'n hoop coupletten uit. Ja, die jongens vinden het altijd lastig als ik over mijn moeder wil praten. Het is jullie oma, zij heeft gezorgd dat jullie goed verdienen.